E Bob Arum, líder de Top Rank, a comentar que está quase claro para Juan Manuel Dinamita Marques brinca com Mike Alvarado. O ganador Lopor brinca com o ganador Pacquiao Timothy Bradley. Marques não quer retirar ainda. Está buscando de 5 títulos. Chega na peleia para título, e Mister gana Alvarado. Vamos lá contra o Marques, está alto. E a futebolista profissional holandês está trabalhando para abrir uma academia de futebol aqui na Aruba. Dus toen heb ik echt ook verteld van ik ga eens een onderzoek plegen hier op Aruba om eens te kijken of er een mooie professionele voetbalacademie opgezet kan worden. Nou, we zijn nu 5 maanden onderweg. We hebben ons heel goed voorbereid. We hebben alle hobbels hebben we bekeken. En we hebben gezegd van oké, dat is te overzien. En we gaan eens kijken of wij het beleidsplan kunnen maken en het financiële plaatje kunnen krijgen. Dat hebben we eigenlijk helemaal rond. We zijn nu zover dat we in gesprek zijn met hele grote partners. We zijn in gesprek met de AVB, Arubaanse Voetbalbond. We zijn met Bucci Panama in gesprek. En hoe mooi zou het zijn om die 2 partijen bij elkaar te brengen voor de toekomst, voor de kinderen van Aruba. Academie, voetbalacademie in de brede zin van het woord. Dat wil zeggen dat je niet alleen met voetbal te maken hebt, maar ook het sociaal-maatschappelijk plan hebben meegenomen. En dat houdt in dat ze opgehaald worden met busjes van school, centrale plaats. Ze krijgen bij ons een gezonde hap eten als ze uit school komen. Ze krijgen bij ons studiebegeleiding. Ze krijgen bij ons een professionele voetbaltraining. Alles bij elkaar heel professioneel, zoals het ook wij doen in Nederland. En nou ja, iedereen is laaiend enthousiast. Wij zoeken partners die ons financieel ondersteunen. En tot nu toe die we hebben bezocht zijn laaiend enthousiast. We hebben een hele mooie presentatie, een realistische presentatie ook. En dus wat dat betreft zijn we op de goede weg. En iedereen is positief en wij vinden het moet maar eens gebeuren hier. Het is voor heel Aruba of speciale clubs? Nee, het is voor de kinderen van Aruba die echt erbovenuit springen, de talenten. Er zijn talenten die nog niet bij een club zitten. Die geven wij ook de kans door middels van clinics te geven. Om te kijken van missie hebben die problemen om bij een club te komen. Nou, die geven we ook een kans om aan te sluiten bij onze voetbalacademie. Onze academia que está lançando aqui na Aruba, nós está na tour classe de acción que saque was uma purba diferente maneira para lançar escola turcos de futebol, pero não logra. Vamos que ela saque se por logra. O chiste de dia com placa quer purba quebra stop liberdade de prensa, com placa bom que logra quebra liberdade de prensa, mas sobre te bisavo Aishel, bom da parada mi sapato, pabo papia pame, no? Okay? Sì, non mi aspero perché Dolce ma chiede vota di no, non sta di otro. No, un conesto que remarcarlo, qualco que Dolce avisa a verdade, que pensei ayer também nos remarcar, que a reportagem não conosce de coração, mas eu me te quero tá notami só tem carnaval na meu coração, pero tá nos tour, tá gosta lo qual que nós tá assim. E maneira nós apresentele para nós televisão. É maneira diferente que nós está sendo. Te sei o povo de Aruba quer para a TV tá tour caminha. Yes. E você está agradecido de nango, não está sostenendo di ATV. Claro, sì, ma danke per i commentari, anche non saresti e danke Kadoci. Danke. Franzi, Kadoci te di boa, te dimi? Te di nos tour. E di dei.